Welkom terug bij Embrace Your Life in de keuken van Germaine. Wat gaan we vandaag maken? Pommetaille met kip. Laten we gelijk aan de slag gaan. Zo, wat zijn de ingrediënten die je nodig hebt om pom te kunnen maken? Natuurlijk, pommetaille zelf. Domburg is het merk dat ik vandaag ga gebruiken. Natuurlijk kip met bot, zonder bot. En we gaan het uitgebreid marineren, want dat is het belangrijkste. Zout en zwarte peper voor het vlees op smaak te brengen. Ketchup, zoet en zout. Selderij, knoflook, uien, al gesneden. Laos, gember, tomaten, sinaasappelsap, heel belangrijk op smaak te brengen. Piccalilli, Chinese vruchten en natuurlijk olie. Laten we gelijk beginnen. Nou, we gaan het vlees marineren. Er is altijd een verzoek geweest, Germaine, hoe marineer je nou het vlees? Het vlees is eigenlijk het belangrijkste wat in de pom komt te zitten. En de saus daarvan. De jus bepaalt de smaak van de pom. Dus daar gaan we nu aan werken. Kijk mee en doe alles na. De meeste ingrediënten heb ik al erin gedaan. En natuurlijk dat extraatje, de Chinese vruchten. Het is een vrij grote blik, maar je hoeft niet alles te gebruiken, hè? Nou, je kunt het heel fijn doen. Dan doe je dit erbij. Of juist zo grof. Dan kun je erbij doen. Het is maar net wat je zelf prettig vindt. Dus combineer dat. Doe niet alles erin, maar gewoon verdeel het. Hier zit ook heel wat vocht bij. Die heb ik natuurlijk wat van uitgeschonken. Laten we zeggen 100 ml van de vocht van de Chinese vruchten schenk je erbij. En nog een klein beetje water. Doe je 100 om 100 om een beetje, nou, laten we zeggen 200 om wat saus te hebben voor in de pan. Even kijken hoe dat een beetje erin zit.
Oh, lekker. Ja, je hebt meer saus nodig, hè? Want die saus, die jus van de pom, daar moet je mee gaan besprenkelen. Als je de pomtaille gaat vullen met wat lager. Zo, en dan gaat hij op het vuur. Kort stoven. Zo, gaan we lekker de pomtaille verder bereiden. Nou, Domburg is het merk wat ik ga gebruiken. Zorg dat het een dag van tevoren al uit de vriezer is, want hij is natuurlijk bevroren. Nou, zo haal je hem mooi uit de zak, omdat niets verloren gaat. Want wij Nederlanders zijn dan zuinig, hè, maar je mag niets laten liggen. Zo, mooi. 2 pomtailles is voldoende. Zo'n kilo per zak. Draaien, knijpen. Zo. Zo. Dan lekker op smaak aan gaan brengen. Sneufje zout. Huppakee. Piccalilli. Ik heb er 2. Ik zal niet alles nodig hebben hoor. Leeg. Numero 2, de tweede tot de helft. Zo eigenlijk een beetje 1,5 wat je gebruikt. Zo, die laten we daar. Kun je weer lekkere piccalilli sambal van maken. En dan goed roeren. Jus d'orange, vers geperst, 2 sinaasappels. Zo, een beetje peterselie er doorheen. Niet te veel, klein beetje. Oké. Een beetje olie op de bodem van de schaal. En dan gaan we nu een laagje pomtaille op de bodem. Zet niet te veel, want je moet het straks nog kunnen bedekken, hè? Dus verdeel dat evenredig. Zodat je net goed uitkomt. Zo. Ik zet altijd eerst een beetje en daarna verdeel ik het op puur om te kijken hoe ik uitkom. Mooi. Zo, vlees is klaar. Saus, alles erop en eraan. Gaan we het nu bedekken. We sprenkelen het even, zodat het een mooie kleur krijgt. Yes. Lekker besprenkelen, dat het mooi nat is overal. Lekker een beetje van die Chinese vruchten erbij. De hoeken niet vergeten. En dan gaan we het vlees verdelen. Zorg dat je bij elke hap een lekker stukje vlees hebt. En niet alleen maar pom, maar een combinatie van die twee. Wow, daar gaat hij. Ja. Ik hou van strooien. Die
Dan ga je hem weer bedekken. Maak lekkere hoopjes, zodat je echt goed uitkomt. En ga hem dan uitspreiden. Zijn. Even checken als het ook klopt. En als je nog open stukken hebt, maak die dan ook dicht, hè? Het is net een kunstwerk. Zo. Nou, je ziet, ik heb nog wat open stukken. Daar heb ik nog genoeg taille van over. En die bedek je dan, zodat het mooi in de hoeken wegvalt. Is de pom mooi bedekt, dan komt er nog een laatste laag saus overheen. Zo, besprenkel hem weer. Zo, je houdt voldoende saus over om lekker straks bij het gerecht te eten. De pom is gereed om in de oven te gaan. Ik heb de oven trouwens al voorverwarmd, zodat hij goed heet is. En hij gaat voor een uur en laten we zeggen 30 minuten in de oven. Op de 190 graden. Ja? Zo, dit is het moment. De pom heeft een uur en 10 minuten in de oven gezeten. Ga ik nu de prikkentest doen. Gewoon met de satéstok. Om te kijken als hij gaar is. Als je niets aan de satéprikker ziet, dan is hij klaar. Dan is het gaar. Check wel even de andere plekken als dat ook het geval is. En voilà. Blijft er nog een klein beetje aan zitten. Check het even. Hij is gaar. Even af laten koelen, gaan we straks het bordje opmaken. Het is zover. Ik heb de pom uit de oven gehaald, laten afkoelen, 10 à 15 minuten. En dan kun je hem gaan eten. Je kunt het op verschillende manieren eten. Ik heb rijst hier op een bord gedaan met wat groenten, komkommer, tomaten. Ja, maak een beetje kleurrijk en dan plaats de pom op het bord. Vraag je af van kaasschaaf, ja, dan kun je makkelijk mooi de pom uit de schaal halen en netjes op je bord plaatsen. Daar gaat hij dan. Oh, lekker. Oh, ja. Zonder te knoeien. En hij smaakt super. Wauw. Dit is hem dan geworden. Pom op je bord. En eten maar. Zo, dit is het eindresultaat. Is het geen plaatje met rijst opgediend, wat groente, kan met kousenbon, wat jij zelf lekker vindt. En natuurlijk de pom, een flinke stuk met vlees, wat komkommer, tomaten en Jan Sweetie. Iedereen super bedankt voor het kijken. Blijf mijn kanaal volgen, liken en delen. Maar als je nog niet geabonneerd bent, doe dat dan nu. Dat kan anytime. Dankjewel voor jullie support. Echt gewaardeerd. En Jan Sweetie, so love you.